mensen, Netcar is een fantastisch bedrijf. En Netcar is een bedrijf dat wordt gemaakt door de mensen die daar werken. De mensen die daar al zoveel jaar werken. Hele kundige mensen, mensen die loyaal zijn, mensen die verantwoordelijk zijn, die bereid zijn om er ook voor te zorgen dat het werk daar blijft. Dat is Netcar. En dat is Netcar al jarenlang. En Netcar, dat zijn jullie. En daarom is het zo vreselijk als Netcar niet zou blijven bestaan. Het is een fantastisch bedrijf. Het is een bedrijf wat in de top zit van datgene wat er te doen valt op dit terrein. En daarom steun ik ook alle initiatieven die er zijn om ervoor te zorgen dat Netcar kan blijven bestaan. En ik weet het heel goed. De overheid die kan geen auto's maken. Dat moet in het bedrijfsleven zijn. En daarom is het van groot belang om die vogels, waar Henk het over had, om die heel goed in de gaten te houden en te kijken of we er niet eentje kunnen vangen. En het is de rol van de politiek om daarbij te helpen en wij zullen daar ook bij helpen. Wij zullen ons uiterste best doen om dat wat wij kunnen, om ervoor te zorgen dat Netcar kan blijven bestaan. Jullie gaan naar Den Haag, akkoord? Dan gaan wij naar Den Haag. Dan gaan wij naar Den Haag. En mensen, tenslotte, want het moet in de koppetjes, naast de ellende die jullie met elkaar te verwerken hebben, een manier om te verwerken is ook knokken voor wat je waard bent. En mensen, tenslotte, en ik zal dadelijk de rest van het programma nog zeggen, maar tenslotte, mensen, wij laten ons niet als makkerschapen naar de slagbank leiden. Afgesproken, dat doen we dus nooit. Afgesproken.